De cirkel is groen. Dit zou moeten lukken, jongens. Een Vulpix. Gaat het lukken? What up YouTube? Super tof dat je kijkt naar een gloednieuwe video op je favoriete Nintendo kanaal. Mijn naam is Rick en we gaan Zubat, ga weg! Ik mag je niet vangen, want we zijn namelijk bezig met een Nuzlocke Challenge wat inhoudt dat je maar één Pokémon per route mag vangen of per grot mag vangen. En als een Pokémon down gaat, is die dood en mag je die dus ook echt niet meer gebruiken. Dit is op dit moment ons team. We hebben een Eevee, een Krabby, een Geodude, een Nidorina, een Machop en een Pidgeotto. En volgens mij moesten we hier naar boven. Ik weet het niet meer 100% zeker. Ik weet niet meer zo goed waar we naartoe moesten. Maar volgens mij ga ik de goede kant op. We moeten tegen Hiker Klaus. We mogen natuurlijk wel met iedereen battelen die we tegenkomen op onze route. En nu krijgen we dus te maken inderdaad. Oh snap. Ja, met Machop. Ik ga hem eens even proberen te paralyzen. Want ja, een fighting attack kan natuurlijk voor problemen zorgen tegen Eevee. Fighting attacks zijn namelijk super effectief. Dat bedoel ik dus. Dan ga ik nu door met Bouncy Bubble, waarmee wij zijn HP drainen. Dus alle HP die hij verliest, daarvan krijg ik de helft terug. En dat is wel lekker, want dan hebben we nu weer 64 HP. Woe! Ja, ik hou toch altijd mijn hart vast als we tegen Fighting-type Pokémon moeten, jongens. En helemaal als we dan Eevee aan hebben staan. Queen, onze Nidorina, groeit naar level 25. Krijgen we nu te maken met een Rhyhorn. En dit is dus de Rhyhorn. En daarop gaan we natuurlijk gelijk een Bouncy Bubble doen. Want die is super effective. Water tegen steen. Dat gaat helemaal goed komen. Yes, one hit. KO. Lekker. We hebben natuurlijk ook nog een Weepin Bell op onze bank zitten. Die zouden we ook nog kunnen gebruiken in ons team. Maar we hebben dus inderdaad pas besloten dat we doorgaan met Machop en met Krabby. Ik ga even hier naar beneden. Ik weet echt niet meer zo goed waar ik nou precies naartoe moet, jongens. Hier staat in ieder geval een Pokémon fan of een Pokéfan. Oh, Ivysaur. Dan moet in principe ook niet zo'n probleem zijn voor Eevee. Ja, maar Eevee is zo fijn. Eevee helpt mij zo goed tijdens deze Nuzlocke Challenge. Want kijk, we hebben bijvoorbeeld ook Sicily Slide. Dat is een Fire-type attack. Ivysaur is gewoon in één keer down dat hij super effectief is. Het is insane. Zonder Eevee zou dit wel een stukje moeilijker worden, jongens. Sky, onze Pidgeotto, groeit naar level 26. En dan ga ik kijken wat er in deze Pokéball zit. Het is natuurlijk wel lekker dat we nu een beetje kunnen vechten met allemaal trainers. Omdat we, ja, we moeten op een bepaalde manier toch op een hoger level komen. Normaal doe je dat door gewoon lekker veel Pokémon te vangen. Maar ja, dat mag nu natuurlijk niet. We mogen maar één Pokémon per route vangen. En ik ben benieuwd welke Pokémon deze mevrouw heeft. Ace Trainer Sophia. Ace Trainers zijn altijd ietsje sterker natuurlijk. Ietsje sterker dan normale trainers. En dan heb je natuurlijk ook nog de Coach Trainers. En die zijn nog sterker dan weer de Ace Trainers. Level 24 Vulpix. Ik doe een Bouncy Bubble. En er blijft ongeveer 1 HP over. Krijgen wij even een flamethrower bovenop onze bakken. Ja, flamethrower is wel een goede aanval. Maar goed, nog één keer een Bouncy Bubble. Dan is het klaar met Vulpix. Ben ik benieuwd tegen wie we hierna moeten als tweede tegenstander. Want daar gaat Vulpix. En dan groeit onze Machop nu al naar level 25. Lekker, moeten we nu tegen Kadabra? Ja, en Psychic is ook wel een beetje moeilijk om tegen te battelen. Ik heb er niet echt goede counters voor. Dan moet je eigenlijk een Bug Pokémon hebben of een Dark Pokémon. En natuurlijk een Ghost Pokémon zou ook kunnen. Oh, rustig even aan, joh. Man, je bent gewoon sneller dan mijn Eevee. Doe eens chill. Hoppa, ik paralyze je. Dat betekent dat ik nu wel sneller ben. En dat is nice, want dan kan ik Bouncy Bubble doen. Krijg ik in ieder geval weer wat HP terug van Kadabra. Kadabra is wel een heerlijke Pokémon ook om in je team te hebben. Maar ja, het is ook een Pokémon die zomaar in één keer down kan gaan. Maar die Kadabra maakt het mijn Eevee wel behoorlijk lastig, jongens. Ik hoop dat we hem hebben. We hebben hem, gelukkig. Dat paralyzen in het begin was toch wel slim. Dat was wel lekker. En daar gaat die Kadabra. 349 XP krijgen we er maar liefst voor. Dat is lekker veel. Eve groeit naar level 27 daardoor. En ook Steenkop, onze Geodude, groeit nu naar level 25. Dan hebben we Sophia verslagen. 5 Ultra Balls. We kregen gewoon 5 Ultra Balls van Sophia. En dit vind ik tof. Onze Geodude gaat evolueren naar 1 Graveler. Yeah. Geodude doet het heel erg goed in mijn team. Ik ben super blij met Geodude. En super nice dat jij nu lekker naar Graveler evolueert, jongen. Ben ik blij mee. Topper. Hoppa. Onze Steenkop evolueert naar Graveler. Yes. Gravelers rollen vaak van bergen af en obstakels zijn gewoon dingen die in de weg liggen. En daar rollen ze gewoon keihard overheen. Ze gaan er niet langs of zo. Nee. Zo sterk is dus de huid. Ja, kan je het een huid noemen wat een Graveler heeft? Ja, natuurlijk. Het is een soort van huid, maar het is een steenhuid. De steenhuid van Graveler is zo sterk dat hij allemaal geen rekening hoeft te houden met allerlei objecten die in de weg liggen.
Even een super potion op Eve. En dan gaan we even met deze trainer battelen. Terwijl er een Cubone spant. Super leuk. Ik hoop een beetje dat Sky deze aan kan. Dus ik hoop dat hij fighting type Pokémon bij zich heeft. Hij heeft twee Pokémon waarvan één inderdaad een matchup. Hoi matchup. Go Pidgeotto. Dan kan Pidgeotto een wing attack doen. Op matchup. Die is natuurlijk super effectief. We hebben toch wel twee klapjes nodig om hem te raken. Hij doet een low kick. Moet je zien, hè. Moet je zien hoeveel pijn dat toch doet. Ja, matchup is toch wel een sterke Pokémon. Die mag voor mij ook wel snel evolueren. Mijn matchup mag heel snel naar Machoke evolueren, jongens. Dat zou ik wel chill vinden. En met Krabby gevochten. Dus ik vind het nog wel een beetje spannend, hoor. Om die twee in te zetten in battles. Want je weet nooit hoe ze gaan reageren. Kijk, bij de andere vier, die gaan nog wat langer mee. Dus dan weet ik al een beetje wat ik aan ze heb. Maar die Brick Break is wel pijnlijk. Oef. Ik doe even een wing attack en dan is het toch ook wel klaar. Maar deze matchups maken het me wel moeilijk, jongens. En ik ben blij dat we nu zelf ook een matchup in ons team hebben. Moet alleen zorgen dat hij dus niet kapot gaat. Sommige mensen die de Nuzlocke Challenge doen, die stellen zichzelf ook als regel dat je je Pokémon niet mag healen met healing items. Dus je mag geen potions en dat soort dingen gebruiken. Dat is echt super sick. Dus die mogen alleen hun Pokémon maar healen in een Pokémon Center. Hoe moeilijk is dat dan? Dan maak je het nog even wel een stukje moeilijker voor jezelf, hoor. Hier staan nog wat trainers waar we allemaal mee gaan battelen. Alles voor de XP. Die XP hebben we keihard nodig, jongens. Tegen één Pokémon. En dat is een Nidorina. Een level 22 Nidorina. Ga ik weer Buzzy Buzz doen, zodat Nidorina geparalyzed raakt. Maar toch kan die een Poison Sting gebruiken. En ja hoor, we zijn gepoisoned. Oh nee! Dat is altijd vervelend. Oh, dat doet nog best wel veel damage ook. Nou, laat ik dan maar snel overgaan naar Bouncy Bubble. Let's go. Bouncy Bubble op Nidorina. Die gaat Nidorina nog niet killen, denk ik. Oh, die gaat Nidorina wel killen. Alright, super. Dat scheelt in ieder geval weer wat HP dan. En dan is het gelijk klaar met Nidorina. Nice! Nou moet ik wel natuurlijk even snel een antidote gebruiken. Ik ben benieuwd of deze trainers ook soms meer dan één Pokémon hebben. Hier ligt in ieder geval weer een super potion. Terwijl Nidorina vrolijk achter ons aanhuppelt. Onze Nidorina natuurlijk. Camper Leroy. Ja, die heeft ook maar één Pokémon. En die heeft dan een Nidorino. Niet mij weer poison alsjeblieft, Nidorino. Buzzy Buzz! Bam! Het is ook echt gegarandeerd dat je met deze moves je tegenstander paralyzed. Dat vind ik echt wel insane. En het is ook gegarandeerd dat je met Sizzly Slide je tegenstander verbrandt. Ik vind dat zo bizar. Dat gewoon... Die moves, jongen. Die moves zijn te sick. Daar gaat Nidorina al. Nidorino, bedoel ik. Zelf hebben wij ook een Nidoran op onze bank zitten. Die zit in onze computer. Die zouden we ook nog in kunnen zetten, maar... Ja, ik heb toch meer met mijn Nidorina, omdat die er al vanaf bijna het begin al bij is. Oké, let's go. We moeten denk ik deze kant op. Hier naar boven, hier ligt in ieder geval weer een Pokéball. Dat is een Stardust. Die kunnen we verkopen voor geld. Oh, Geodude. Ah, er lag een steen in de weg. Is dit de laatste trainster van de grot? Volgens mij wel. Volgens mij is het de laatste trainer die hier in deze grot staat. Maar er staan straks ook nog wat trainers buiten deze grot. Miauw! Ja, Buzzy Buzz, daar gaan we weer. Ik krijg een feint op mijn bakken, dus dat doet niet heel erg veel pijn. En dan gaan we het afmaken met een double kick. Kom maar. Oh, hij is gewoon weer sneller. Feint is zo'n move die altijd sneller is, volgens mij dan. In ieder geval, bam. Double kick op je hoofd, miauw. En dan ga ik even kijken, want ze heeft nog een Pokémon. Misschien kan ik nu wel een andere Pokémon ingezet. Dit is een Vulpix. Durven we dat aan met Beach Boy? Oh, jongens. Oh, jongens. Daar gaan we. We gaan kijken of Beach Boy dit kan. Onze Krabby. Ik vind het super spannend. Ik vind het echt oprecht spannend. Want ik weet gewoon niet goed wat we aan Krabby hebben. Ik weet dat hij een hele laag defense heeft. Dus als... Vulpix gewoon een normale attack doet. Of nee, het is andersom. Hij heeft een hele lage special defense. Dus als Vulpix een special attack zou doen, dan zou dat heel erg veel pijn kunnen doen bij mijn Beach Boy. We krijgen nu een Confuse Ray. Oh gosh. Ik vind het super spannend. Kom op, alsjeblieft, raak gewoon je Bubble Beam. Dan zijn we van alle stress af. Ja, lekker. Krabby raakt gewoon zijn Bubble Beam. Bam! Lekker, Krabby! Lekker! Nice hoor. 109 XP, hij groeit bijna naar level 26. Lekker hoor. Zo heeft Krabby ook gewoon nog even een aandeel gehad. Supergoed. Pakken we even deze Pokéball op en dan kunnen we naar buiten, jongens. Weer een Pearl, die kunnen we ook verkopen. Ja, we hebben genoeg geld in ieder geval in deze game. Dan kunnen we misschien aan het einde die Mega Stones allemaal gaan kopen. Alhoewel, welke Pokémon hebben kunnen mega evolueren? Volgens mij alleen Sky van deze groep. Hier staan in ieder geval nog een paar trainers. Bijvoorbeeld deze camper. En die valt bijna flauw, zegt ze. Arm meisje. Arm meisje. Picnicker Carol.
gaat niet zo goed met Picnigger Carol. Die heeft hier wel een Pikachu, dat is wel leuk. Beginnen we gewoon even met een Sizzly Slide. Hoppa, op Pikachu's bakkes. Hij gebruikt Thunderbolt, maar die mist hij. En dan is hij natuurlijk verbrand, maar we verslaan hem daar nog niet mee. Dus gooien we er nog een Sizzly Slide op. Bam! En dan komen we bijna aan in Lavender Town. De engste stad in Pokémon geschiedenis misschien wel. Het muziekje van Lavender Town is namelijk... Ja, die is wel depressing. Die is wel deprimerend. Dan doet Pidgeotto nu een Quick Attack. Die gaan we wel overleven. En ik denk met één Buzzy Buzz dat het klaar is. Yes! Goodbye, Pidgeotto. 292 XP. Ik denk dat Krabby... Ja, Beach Boy gaat naar level 26. Onze Beach Boy. Ik vind het wel een erg leuke naam. Nou zagen we net hier een hiker staan. En dan ben ik dus benieuwd of Beach Boy die hiker kan verslaan. Die hiker gooit er in ieder geval een Geodude uit. Dat is positief voor onze Beach Boy. Daar is die weer. Daar gaan we. Bubble Beam. Let's go. Hoeveel pijn doet dat op Geodude? Kijk, One Hit KO. Lekker, man. Lekker. Ah, ik wil ook dat hij evolueert, man. Oeh, kijk, een Graveler wordt al... Dat wordt al een iets groter probleem. Nou hebben zij volgens mij wel bijna alleen maar physical attacks. En de physical defense, de normale defense van Beach Boy, is wel gewoon heel hoog. Dus dat zou allemaal wel goed moeten komen. Hoop ik. Wow. Wow. Zelfs die Graveler sloopt hij gewoon in één keer. Oké, die had ik niet verwacht, man. Die had ik eerlijk gezegd niet verwacht. Lekker, man. Nou, dan pakken we deze Pokéball op. Ik vind eigenlijk dat Beach Boy nu verdient dat hij achter me aan mag lopen. Vinden jullie ook niet? Kijk, daar is die. Ons Krabby. Ik ga hem nu wel even op een andere plek zetten. Ik zet nu gewoon Queen eens even vooraan. Even kijken tegen wie we nu moeten battelen. Tot nu toe gaat het wel... Gaat het vrij soepeltjes. We moeten nu tegen Charmeleon. Oké, dit wordt een challenge. Dit wordt wel een challenge. Alhoewel, ik heb een Ground-type attack, toch? Volgens mij heb ik een Ground-type attack. Ja, kijk, ik heb Dick. Ik hoop dat ik sneller ben. Ik ben ook sneller. Nice. Dan gaat hij mij niet raken met zijn Amber, sowieso. En dan doen wij een dik op Charmeleon. Ja, oké. Charmeleon overleeft het wel. Kijk, die Amber, die doet toch nog best wel pijn. Ik had niet verwacht dat hij zoveel pijn zou doen. Ik dacht dat me echt maar een paar HP zou kosten. Maar dat is dus ietsje meer. Maar alsnog. Nidorina fixt het gewoon. 354 XP, lekker. Dan gaan we naar level 26. Ja, Nidorina gaat ook goed hoor. Dan staat hij volgens mij nog... nog twee trainers. Zullen we eens kijken of dat gaat lukken met Steenkop. Ja, de kans bestaat wel natuurlijk dat zij Grass of Water-type Pokémon hebben. Ik denk met name Grass-type Pokémon, dat is wel een grote kans. Krabby, ja, toch Water-type Pokémon. Ja, we hebben net gezien wat mijn Krabby deed met een Graveler. Dat hebben we net gezien. Dus ik denk dat ik hier heel snel weg moet wezen. We gaan snel switchen naar Eevee. Want daar worden we niet blij van, jongens. Als ik die Bubble Beam... Als Graveler deze Bubble Beam op zijn hoofd had gehad, dan had het echt niet goed afgelopen. Met mijn Graveler, met onze Steenkop. Doe even een Buzzy Buzz op Krabby. Yeah. En dan groeit Eve ook naar level 28. Ja, we groeien wel lekker door al deze battles. Daar ben ik blij mee. Hij wil Double Edge leren. Ga ik niet doen, want Double Edge doet mijzelf zoveel damage. Dat kunnen we beter niet doen. We moeten nu tegen Sandslash. En die laat ik over aan Krabby. Ik ben benieuwd. Sandslash is wel iets moeilijker te verslaan, denk ik, dan Graveler. Level 24 is die Sandslash ook. Die gebruikt Dig. Ik word hier niet heel blij van, jongens. Dig is een hele sterke aanval. Ik ben benieuwd wat dit gaat doen, jongens. Dig gaat sowieso pijn doen. Oké, iets minder dan de helft. Ja, iets minder dan de helft damage. Hoeveel damage doe ik op Sandslash? Ja, dat is ook minder dan de helft. Ik vind het vooral ook heel vervelend dat Sandslash sneller is dan mijn Krabby. Kijk, hij deed nu een Swift. Daarmee heeft hij me bijna verslagen. Ik heb hem ook wel bijna verslagen nu. Maar ik moet wel even een Super Potion gaan gebruiken nu voor Beach Boy. Die heeft hij wel nodig, die Krabby. Dan zijn we in ieder geval vol. Doet hij dik, dat is chill. Want dan raakt hij me in ieder geval deze beurt niet. Dan gaat hij me deze beurt wel raken. Maar dan maak ik het als het goed is gewoon af met Bubble Beam. 1 Bubble Beam op Sandslash hoop. Bam! Lekker Beach Boy. Hij had even wat hulp nodig. Ja, maar Sandslash is ook wel... Is ook vrij sterk hoor. Voor deze fase van de game is Sandslash best wel goed. Sky groeit naar level 27. Dat is onze Pidgeotto. En dan is nu de tijd gekomen dat we aankomen in... Lavender Town. En hoor het muziekje. En zie wat er gebeurt. Cubone! Cubone rent weg! Cubone rent hier de toren in. En Nuzzy die rent er achteraan. Achter Cubone aan. Ja, en we weten allemaal wat er in deze toren gaat gebeuren. Maar Nuzzy die denkt... Cubone!
ik kom je halen. En bij deze mevrouw hier in het Pokémon Center kan je Diglett ruilen voor een Alolan Diglett. Ja, mijn Diglett is de enige Pokémon die kapot gaat. Oh, Diglett. Ik moet gelijk weer terugdenken aan Diglett. Onze Diglett is natuurlijk kapot gegaan in een van de vorige afleveringen. Even kijken wat die allemaal is in Lavender Town. Ach, dit is zo depressief, deze muziek. Dit meisje zegt, ik kan Team Rocket nooit vergeven. Wij hadden de zorgen van Cubone op ons genomen, omdat zijn moeder Marowak, nou ja... Die is gevangen genomen door Team Rocket en dat was het. We hebben er nooit meer gezien, die Marowak. Ja, dit is niet best. Ik snap helemaal dat je boos bent op Team Rocket. Deze mevrouw vraagt, geloof je in geesten? Ja, ik geloof wel in spooken, jongen. Deze jongen zegt, deze stad is beroemd omdat er hier heel veel graven zijn voor Pokémon die overleden zijn. En hij zegt, Mr. Fuji is niet hier. Waar is die naartoe gegaan? Ja, wij weten het. Als je tenminste mijn normale Pokémon Let's Go Pikachu serie al gezien hebt... Dan weet je het. Kunnen wij al ondertussen hier naartoe? Wij kunnen naar route 8. En op route 8 mogen we dus gewoon een nieuwe Pokémon gaan vangen. Dus ik denk dat het tijd is om een lure aan te zetten. We hebben hier nog een super lure. En dan gaan we hopen dat er een mooie Pokémon spant hier op route 8 die we kunnen gaan vangen. Maar eerst moeten we gaan battelen met deze chick. Beauty Arvi gooit er een Clefairy uit. Dan ga ik mijn steenkop eruit gooien. Clefairy is level 26, mijn steenkop is pas level 25, hè. Besef het even. Oh, hij doet metronoom. Ja, dat is een hele onvoorspelbare aanval. Want met metronoom weet je nooit welke aanval je gaat doen. En het was nu een Fireblast, dus nu kwamen we goed weg. Het had net zo goed bijvoorbeeld Hydro Pump kunnen zijn. Ja, en dat was wel lastig geweest. Nu krijgen we nog een metronoom. Welke aanval is dit voor Clefairy? Het is Gut. Oké. Nou, die kunnen we ook wel hebben. Dat doet allemaal niet zoveel pijn. Wij doen gewoon nog een Rock Slide en dan is het wel klaar met die Clefairy. En hierboven... Doei! Dan groeit Steenkop naar level 26. Yes! Lekker. Dan hebben we Aubrey verslagen. En hierboven staat één trainer waar ik niet mee wil battelen. Ik ga zo uitleggen waarom. Want ik ga eerst kijken of we een leuke nieuwe Pokémon kunnen vangen. Dit is een Vulpix en een Pidgeotto. Het is een Vulpix en een Pidgeotto. Want ik zag namelijk dat er onder Pidgeotto een Pokémon was. En ik ga gewoon die Vulpix... Ja! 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 We mogen een Fire-type Pokémon vangen, jongens. We mogen een Fire-type Pokémon vangen. Dus een Raspberry erbovenop. En dan gaan we naar een Ultra Ball, want we hebben 5 Ultra Balls gekregen. De cirkel is groen. Dit zou moeten lukken, jongens. Een Vulpix. Gaat het lukken? 3. Yay! We hebben een Fire-type Pokémon. Nice. Super nice. Oké, hier ben ik blij mee, jongens. Hoppa. Daar. Patsermon groeit naar level 26, onze matchup. Die wil Submission leren. Maar ik denk dat ik het gewoon bij Brick Brawl... Nee. Gaan we niet doen, jongens. Gaan we niet doen. En hier is Vulpix. Welk level is die Vulpix trouwens? Oh, daar ben ik wel even blij mee, jongens. Wow! Er spant hier gewoon ook een Ninetales. Wauw! Ja, die mogen we niet vangen, jongens. Oh, dat is helemaal vet geweest. Wauw, supermooi. En we vinden gelijk een Firestone hier. Daar kunnen we dus Vulpix mee evolueren. Dat zou ook wel lekker zijn, zeg. Maar ja, de grote vraag is, gaan we Vulpix in het team doen? En voor wie? Oh, ik zag echt die Pidgeotto als eerst. Maar ik dacht al dat ik wat zag bewegen onder die Pidgeotto ook. En toen liepen we iets verder. En daar was die inderdaad. Daar was die Vulpix level 28. Wow. Ik denk dat het een Machop moet worden die eruit gaat. En waarom Machop? Omdat Fighting-type Pokémon ook goed zijn tegen ijs en staal. En dat is natuurlijk met vuur ook. Ik vind het wel een hele lastige hoor. Maar ik denk dat we dat gaan doen. Ik denk dat we dat gaan doen, jongens. Vulpix gaat erin voor een Machop. Dan moeten we natuurlijk de naam van Vulpix ook nog even veranderen. Ik noem hem Pixie. Ja, dat vind ik wel een schattige nickname. Pixie. Zo, welkom in het team Pixie. Potverdorie zeg. Komen we gewoon toch nog even die Fire-type Pokémon tegen. Zal ik gelijk even gaan battelen tegen deze trainster? Laten we dat gelijk even gaan doen. Oh, oké. Een Kadabra gelijk. Oké. Het is gelijk serious business hier voor Pixie. Oké. Allebei level 28. Nou, dan hoop ik maar dat ik niet gewoneshot word. Oké, het is Flash. Hij doet Flash. Dat mag. Mijn accuracy gaat daardoor naar beneden. Ik doe wel een flamethrower. Daar raak ik hem wel mee. Oké. Hij is burned. Het doet niet superveel pijn op Kadabra. Pixie heeft 61 HP. 61 hitpoints, dat lijkt me voldoende om in ieder geval één Psybeam te kunnen weerstaan, toch? Oké, en confused? En ik ben confused? Oh, wow! Oké, dit was bijna al het einde van Pixie, jongen. Oh, ik dacht even dat we al gelijk klaar waren, man. Jemig.
Dat ging niet helemaal lekker, Pixie. Ik hoop dat het binnenkort snel beter gaat met je. Wauw. Oké. Zo, daar schrok ik even van, jongens. Doe maar even een bouncy bubble, Eve. Jeetje, deze Kadabra, man. Deze Kadabra is insane. Wij doen even een bouncy bubble, hoor. Oké, het moet maar even klaar zijn nu met die Kadabra, want het gaat helemaal niet goed hier zo. Man. Oh. Krijgen we nu te maken met Machoke? Dan ga ik weer even switchen naar Sky. Daar is die. Zo, ik dacht dan gaan we Pixie even goed testen, maar dat ging allemaal maar net goed, zeg. Jeetje. Ik begin me heel erg af te vragen of dit wel de goed... Wat? Deze gast, hè? Die kent dus gewoon in één keer een rock-type move. Die sloopt gewoon bijna een Pidgeotto. Deze battle gaat niet goed. Het is tijd voor Nidorina, jongens. Nidorina mag dit gaan proberen te fixen. Oké, heel goed, heel goed. Nidorina overleeft dat. Ik ga eens Dig even proberen. Zo, deze trainster die zag ik even niet aankomen, man. Dat dit zo moeilijk zou gaan. Dat hier zo'n sterke trainster zou staan. Kijk dan! Ik doe zo weinig damage. Ik doe zo weinig damage. Ik moet een super potion nu gaan gebruiken. Deze Machoke en die Kadabra slopen heel mijn team, man. Hou eens op. Met je Rock Slide. Het is tijd voor Toxic. Laten we Toxic gooien. Dan damagen we hem in ieder geval gewoon elke beurt. En dan steeds meer. Dan gaat hij vanzelf wel een keer dood. Oh my gosh. Auw. Oké, daar gaan we met poison. Oké. Nog een keer een Rock Slide om mijn bakkes. Ja, dit blijft aan de gang, jongens. Maar Nidorina die kan het gelukkig allemaal best goed hebben. Ik heb niet veel andere opties dan Dig, helaas. Maar met Dig gaat hij in ieder geval 2 keer damage krijgen van de Toxic. Dus dat is top. Kijk, nu mist hij mij natuurlijk, maar hij krijgt wel damage van Toxic. En misschien kan ik het nu al finishen dan met Dig. Misschien is het nu gewoon klaar. Oh. Dat was nog even een mega spannende battle zo op het einde, zeg. Yo. Zo, hier moet ik wel even van bijkomen, denk ik. Man. Wat ik wou zeggen, ik ga even rustig aan terug naar het Pokémon Center. En dan sluit ik daarmee deze video af. Dat was nog even een super spannend einde, jongens. Ik was echt bang dat we hier 1 of 2 Pokémon zouden verliezen gewoon door deze random trainer. Dat is niet gebeurd. Doe een blauw duimpje omhoog daarvoor. Abonneer op mijn kanaal voor meer Pokémon en Nintendo video's. En wil je mijn live zien streamen, volg me dan ook op twitch.tv/Rickachu. En dan zie ik je daar of gewoon bij de volgende video. Mazzel!